we zijn heel druk bezig met de nieuwe single. Die is bijna klaar. Die komt met een week of 3 komt die uit. Ik mag al wel de titel gaan verklappen. Dat wordt Wacht. De titel is? Dans de laatste dans. En weer een heel ander liedje als dat iedereen van mij gewend is. Maar aan de andere kant misschien ook weer niet. Want ik pak elke keer weer een ander soort liedje. Het is bij mij niet altijd hetzelfde. Tenminste wat betreft de singles niet. Ik probeer iedere keer toch weer wat nieuws te verzinnen. En in dit geval is het nummer geschreven door Helemaal Hollands. Die het eigenlijk voor hun eigen album hadden gedaan en het niet konden gebruiken. En ik ben er heel blij mee, heel trots op. Ik vind het een fantastisch mooi liedje en ik hoop dat de mensen het ook weer vinden. En verder zijn we heel druk bezig met een nieuw album. Ga maar door. Ja, wat later dit jaar moet gaan verschijnen. En natuurlijk heel veel optredens op het moment. Ik bedoel, de nasleep van een woonboot, dat duurt nog steeds voort. En het ziet er nog steeds fantastisch uit. Het is heel leuk om te doen. En druk jaar weer.